Welkom bij de instructievideo over AR-elementen in Viewer. Wil je een zelfontworpen interactieve knop laten tonen op je drukwerk? Selecteer dan dit element. Je uploadt de afbeelding die je als knop wilt gebruiken in PNG-formaat. Vervolgens kan je kiezen welke actie je wilt laten gebeuren wanneer de gebruiker op de Augmented-knop tikt. Een URL openen. Een telefoonnummer bellen. Het mailprogramma openen op het toestel. Een sms sturen. Een applicatie openen met jouw pagina in de app Facebook of LinkedIn. Je kunt er ook voor kiezen zelf een knop te genereren in de editor. Selecteer dan dit element. De maatknop-editor opent direct in een nieuw venster. Vul hier de gewenste tekst op de knop in, selecteer lettertype en de grootte. Kies een van de basisvormen, bepaal de kleur van de knop, de rand en vul de dimensies in. Wanneer je de knop opslaat, sluit het venster en wordt de knop zichtbaar op het canvas. Hier kun je positioneren en schalen. Ook hier kan je vervolgens een actie instellen. Een bijzonder effect is om de gebruiker een video te tonen als hij de marker scant. Het drukwerk lijkt tot leven te komen. Met dit AR-element kun je de video laten streamen vanaf YouTube. Zo heb je dus eigenlijk een immense videobibliotheek tot je beschikking. Let uiteraard wel op eventuele auteursrechten. Bijkomend voordeel is dat voor dit element de bestandsgrootte niet relevant is, zoals bij de eigen video-upload die ik hierna behandel. Hier geldt namelijk een maximum uploadgrootte voor. Selecteer dit AR-element als je zelf een MP4 videobestand wilt uploaden om Augmented te tonen op je drukwerk. Positioneer de video op de gewenste plaats op de marker en schaal indien gewenst. Qua settings zijn er diverse opties voor het afspelen van de Augmented video. Zoals bijvoorbeeld autostart of playknop, of bijvoorbeeld afspelen op de ingestelde schaal of fullscreen. In een andere tutorial gaan we dieper in op dit video-element. Het laten verschijnen van een 3D-object is een geweldig leuke manier om je te onderscheiden. Daarnaast kan dit element bijzonder geschikt zijn wanneer je specifieke producten waarheidsgetrouw wilt tonen. Ook bij dit element zijn er diverse settings mogelijk. Wil je dat de gebruiker het object kan draaien op zijn scherm? Of verkleinen dan wel vergroten om details te bekijken? Hierbij nog een tip. Combineer een 3D-object met het audio-element voor een verrassende gebruikerservaring. Het audio-element is zeer geschikt om te gebruiken in combinatie met een ander element. Zo kan je denken aan een leuk muziekfragment bij AR-element, evenement. Of voeg een grappige, dan wel informatieve voice-over toe aan een afbeelding, of bij knoppen, of bij het element contact. Je kerstkaart of het voorwoord van het personeelsblad voorzien van een persoonlijk, ingesproken boodschap. Het kan met dit AR-element. Wil je simpelweg een afbeelding Augmented tonen op je drukwerk? Dat kan met dit element. Upload de betreffende afbeelding en positioneer deze op de gewenste plek op je marker. Zo kan je je foto laten verschijnen bij het scannen van je visitekaartje. Of je product als je geen 3D-bestand hebt. Ook bij dit element is een combinatie met een audio-element leuk voor de gebruikerservaring. Er wordt hard gewerkt om nog meer AR-elementen beschikbaar te maken in het Viewer CMS. In een carousel kan je meerdere afbeeldingen uploaden. Gebruikers kunnen vervolgens door de carousel swipen. Het is per afbeelding mogelijk een call to action te koppelen in de vorm van een URL, waar gebruiker heen wordt geleid bij het klikken op de betreffende afbeelding. Perfect voor het tonen van interieurfoto's, productgroepen, maar ook erg leuk voor het presenteren van je voetbalteam, projectgroep of medewerkers. Heb je een bepaald evenement gepland? Met dit AR-element kan je alle nodige informatie over het evenement delen met de gebruikers.
zoals datum, tijd, plaats en URL van je website. Natuurlijk kan je een afbeelding en een uitgebreide omschrijving toevoegen, zodat er een soort augmented flyer ontstaat. En het mooiste van alles is dat de gebruikers dit met één druk op de knop kunnen toevoegen aan hun agenda. Het AR-element Contact is eigenlijk een augmented, digitaal visitekaartje. Bij het scannen van je marker ziet men een soort visitekaartje met jouw contactgegevens. Ook hier kan de gebruiker met één druk op de knop jouw contactgegevens toevoegen aan zijn eigen contactenlijst.